In de polder tussen Zoeterwoude-Dorp en Zoeterwoude-Rijndijk staat heel wat te gebeuren. Treinstation Meerburg gaat niet door, maar het kruispunt met de N11 wordt de komende jaren flink onder handen genomen. Nou, hier achter ons komt een ongelijkvloerse kruising. En ja, dat is omdat de spoorlijn dan geen spoorwegovergang meer nodig heeft. De trein gaat vaker rijden en daardoor zouden de spoorbomen veel vaker dicht moeten. Om dat te voorkomen wordt er een weg over het spoor heen gebouwd. En dat zorgt ervoor dat de N11 door kan rijden en de trein ook door kan rijden. En eigenlijk de verkeerslichten zullen verdwijnen. De aanleg van een ongelijkvloerse kruising betekent ook een flinke ingreep in de omgeving. Nou, in dat weiland zal ook ruimte gemaakt moeten worden voor het nieuwe bouwwerk. Dus daarmee is de provincie ook in overleg met grondbezitters om te kijken of ze dat op kunnen kopen en vervolgens daar die ontwikkeling kunnen laten plaatsvinden. Wij gaan in goed gesprek met de omgeving, dat wil zeggen met het Esso-pompstation, dat zal moeten verdwijnen van de huidige plek. We gaan met een boer die langs het tracé zit in gesprek, waar we een stukje nodig hebben voor het viaduct, en met Heineken. En die worden dan uitgekocht? Ja, dat zou wel moeten. Ja, we hebben de grond nodig om dit te doen. Met de molen maken we een goede afspraak en betalen we ook een compensatie. Want de grote molen krijgt door alle veranderingen in de omgeving straks moeite met draaien. Nou, hij doet het nog steeds. Alleen hij vangt iets minder wind. Dat betekent dat hij, als de wind vanuit de kant komt waar het bouwwerk is, dat hij dan geen wind meer zal vangen en dat hij dan niet meer op volledige capaciteit kan draaien. Maar als de wind vanaf de andere kant komt, ja, dan kan hij gewoon draaien. De molenstichting wordt dus door de provincie gecompenseerd en daarmee is wat hem betreft de kous af. Andere Zoeterwoudenaren uit de omgeving kijken minder uit naar het miljoenenkostende bouwproject. Ik vind het bedreigend. Heel bedreigend. Nu komt er heel veel verkeer uit Zoetermeer. Dat moet via Hazenswoude naar de N11. Daar is het ook druk. Dat stroopt. Dus mensen zoeken een snellere route. Ja, logisch. De toevoerwegen. Onder andere de Weipoortseweg. We hebben al vaak files staan daar in die Weipoort natuurlijk in de spits. Dan wordt het gewoon lastig om de weg over te steken of om de weg op te komen. En ik zou dan graag willen zien dus dat we of poortjes gaan zetten. Of in ieder geval dat het minder aantrekkelijk te maken. Zodat ze dat mensen wel uit de hoofd laten om het als sluitverkeer te gaan nemen. Voorkomen dat auto's zonder verkeerslichten straks massaal door Zoeterwoude-Dorp gaan rijden dus. De provincie denkt dat het wel mee zal vallen. Haar zorgen liggen op een heel ander vlak. De grootste uitdaging is tijdens het project de winkel open te houden. Dus zorgen dat de bereikbaarheid voor de grote polder, voor Heineken, voor de inwoners van Zoeterwoude-Rijndijk, dat gegarandeerd blijft. Dat de treinen blijven rijden. Dus dat wordt een spannende, maar een klus die we ook kunnen klaren. En wanneer wordt die klus geklaard? Het bestemmingsplan ligt nu ter inzage. De bedoeling is dat we in 2024 beginnen met de voorbereiding, het verleggen van kabels en leidingen. En dan daarna gaan bouwen en dat we in 2026 kunnen opleveren.